Ook in de zomermaanden kijk je iedere werkdag om 8:30 naar onze livecast. Laat je inspireren en ontdek nieuwe perspectieven bij het Pakhuis De Zwijger. En goedenavond en welkom namens Pakhuis De Zwijger bij deze allereerste, vers van de pers, heet van de naald, de allernieuwste talkshow van Amsterdam, Zomer in de Stad. Het is een wekelijkse talkshow. Elke maandagavond om 8:30 ga ik en in de komende weken mijn collega's in gesprek met bestuurders, bewoners, ondernemers, wetenschappers, creatievelingen, je noemt het, en ze zullen hier zijn. En we hebben maar één vraag: wat is je kijk op de stad? En vanavond is mijn hoofdgast wethouder Financiën en Economische Zaken Victor Everhart. Hij zit hier naast mij in de studio. En daar aan de andere kant zit ook een econoom. Dus twee broeders, zeg maar, vakbroeders hier. Maar hij heeft wel een wat kritische kijk op de zaak van in Amsterdam. Namelijk twee zaken eigenlijk. We hebben het namelijk over twee ploeterende sectoren in Amsterdam. De horeca en de toerismebranche. Waarom gaat het nou zo slecht met deze zaken en wat kunnen we daaraan doen? Nou, allemaal natuurlijk door coronacrisis veroorzaakt. Maar ik ga straks aan Victor die vraag stellen. Victor, mag je trouwens tutoyeren? Ja, geen enkel probleem. Ja, oké. Dan is mijn vraag natuurlijk hoe nu verder. Nou, vanavond hebben we te maken met een livecast, deze sessie. Een livecast betekent in Pakhuis De Zwijger drie dingen. 1 uur. Het duurt 1 uur en 1 uur betekent bij ons thuis 1 uur. Tweede is de kwestie techniek. Dingen kunnen hier en daar een beetje misgaan. Maar de heren en de dames van de techniek hebben mij verzekerd. Alles komt goed. En komt het niet goed, komt het toch goed. Dus zelfs als ik wegval, moeten jullie blijven kijken. Want het komt echt altijd goed. Maar het allerbelangrijkste is dat jullie meedoen. En meedoen betekent dat je het via de Zoom moet doen. Dus als je op dit moment via de Facebookpagina van Pakhuis De Zwijger kijkt. Prima, mag. Maar dan kan je niet meedoen. Dus ga naar de Zoom. En dan krijg je deze twee kopjes te zien. Dus die kopjes komen nog één keer terug. En dan krijg je de chat. En chat betekent dat je met andere sprekers, andere deelnemers kan praten. Maar ook met de programmamakers. En voor ons hier in de zaal heel erg belangrijk, Q&A. Dus als je een vraag hebt of een hele slimme opmerking, probeer het via Q&A naar ons door te geven. En ook graag aan iemand echt te adresseren. Dus met andere woorden, ik heb echt een vraag voor Martijn bijvoorbeeld. Of ik heb een vraag voor Victor. Dan is het iets makkelijker om het rond te geven. Nou, dat zijn de gasten hier. Maar we hebben ook pakken met een stuk of 5 mensen in de Zoom. Wat dacht je nou van Roel de Ram? Zij is de founder van WeAreTravelers.nl en ook schrijver van Backpack Bestemmingen. En ze gaat ons vertellen wat nu op dit moment de belangrijkste, leukste, mooiste plekken in Nederland zijn om op vakantie te gaan. Maar we hebben ook bijvoorbeeld Willem Veldhoven, de oprichter van Mediamatic. En hij heeft een fantastisch project opgezet in Amsterdam. Kan je in kassen, hebben ze opgezet, kan je helemaal coronaproof met elkaar gaan eten. Maar die komen dus later terug. En helemaal aan het eind van de avond, iemand gaat de avond op een poëtische wijze voor ons samenvatten. En dat is Luan. Luan Balashkai. Luan, die zit ergens hier in een hoek van de grote zaal in Pakhuis De Zwijger aantekeningen te maken. Want hij gaat de zaken straks samenvatten. Maar zoals gezegd, ik begin met mijn hoofdgast. Wethouder Financiën en Economische Zaken Victor Everhart. Victor, we gaan vandaag hebben dus over twee van de zwaar geraakte sectoren in Amsterdam. Horeca en toerisme. Hoe heeft de gemeente Amsterdam deze sectoren tot nu toe gesteund om er een beetje bovenop te komen? Ja, nou, ze zijn keihard geraakt. Dat is geen woord aan gelogen. Dat is echt volksgezondheidscrisis, lockdown. Je kan helemaal niet meer ondernemen. En vooral ook, wat is nou mijn perspectief op middellange termijn? Dat is wat je merkt. En wat er is gebeurd in dit land, en dat ben ik nu ook nog wel steeds heel tevreden over, is dat het Rijk inderdaad heeft gezegd, wij gaan vol in de steun.
En het Rijk kan ook wat dat betreft zijn schuld laten oplopen. Dat is ook wat je nu terugziet. Mm-hmm. En wij als gemeente, dus ook als gemeente Amsterdam, hebben niet dat soort instrumenten. Wij moeten altijd weer keurig een begroting op nul inleveren. Echt wel? Oh, dat wist ik niet. Ja, dat is het grote verschil tussen wat het Rijk dus kan doen. Het schuld op laten lopen en investeren. Hartstikke goed. Ja. Daar geven we dus ook uitvoering aan, want dat is dan wel weer aan ons. Dus wij zitten daar echt handen en voeten aan te geven. Dus de praktische dingen en de uitwerking. Dus we zorgen dat de communicatie daarover goed loopt. Ja. Zo min mogelijk papierwinkel, snelle uitvoering. Ja. En tegelijkertijd hebben we ook andere echt dingen gedaan. We doen wat we kunnen, zoals we dat zeggen. Reclamebelasting, jongens, doen we dit jaar even niet. Toeristenbelasting, ja, er is geen toerist in de stad. Dus die afdracht, dat zien we allemaal later wel. Maar we zijn ook gaan kijken, precario. Moeilijk woord voor terrassenbelasting. Doen we ook niet. En vooral hebben we natuurlijk ingezet toen we eindelijk weer meer ruimte kregen. Die anderhalve meter samenleving, terrassen. In combinatie met door de stad weer kunnen bewegen. Hè? Want iedereen kent de stad. Weinig openbare ruimte. Maar nou, we willen meer terrassen. We willen ook zorgen dat je er doorheen kan wandelen, fietsen. Hoe leggen we die puzzel met elkaar? En daar doen we ook ons uiterste best voor. Ja. Maar dit zijn een aantal voorbeelden. Ja. Ja, want er zijn geloof ik echt iets van 1100 extra terrassen bijgekomen, hè? Ja, er zijn heel veel aanvragen geweest. Ook heel veel al toegekend. Ook heel veel wordt nog goed opgepuzzeld. Ja. Goede samenspraak, hoor ik ook, gewoon in de buurt zelf. Ja. En met die kleine, beperkte publieke ruimte. De straatjes zijn nou, we willen ook er doorheen kunnen fietsen. Ja. Puzzelen, maar wel mooie resultaten tot nu toe. Ja, en even kijken, sinds 1 juni is de horeca open, hè? Klopt dat? Nou, wat er is gebeurd is in die volksgezondheidscrisis waar we in zitten, dat is top-down. Hè? Iedereen zat ook in het begin aan die tv gekluisterd. Wat gaat het kabinet nu weer beslissen? Ja. Dus het was allemaal van bovenaf bepaald wat wel en vooral wat niet kon. Ja. Nou, we hebben gepleit als Amsterdam, maar ook andere gemeentes. Jongens, we moeten ook wel stappen kunnen gaan zetten. Economie moeten we op de een of andere manier weer naar voren weten te brengen, een beetje herstel erin kunnen brengen. Nou, daar is die anderhalve meter samenleving ingekomen. Nou, en daarin zijn verschillende sectoren. Ene kon eerder open, de kapper kon eerder gaan kappen dan inderdaad nu de sportschool open is gegaan. Maar stap voor stap kunnen we dat nu gaan inrichten. En dan zie je eens dat het niet meer top-down is hoe je dat inricht, maar bottom-up, vanuit de stad zelf. Nou, eigenlijk wilde ik vragen, kijk, we zijn nu ruim een maand is de horeca open in Amsterdam, hè? Met alle mits aan maren. Ja. Kan je een soort algemeen oordeel geven? Hoe is het tot nu toe verlopen? Wat gaat goed? En wat zijn tot nu toe de hiccups geweest? Nou ja, voor die terrassen. Je gaf al aan van we hebben heel snel geschakeld. En je ziet ook is dat men redelijk goed tot die anderhalve meter samenleving het invult. Dus men houdt zich er ook aan. Men is er aanspreekbaar op. Er zijn nog geen boetes, wel wat waarschuwingen. Maar op zich, iedereen ziet, dit hebben we met elkaar nodig. En toch kunnen we dit doen. Maar als je kijkt naar de horeca, terras is één. Maar ze willen natuurlijk nog meer. Het kunnen reserveren van een tafeltje is mooi. Maar ja, je zaak heeft veel minder tafels vanwege dit soort maatregelen van die anderhalve meter. Ja. Dus wij hopen tot we heel snel stappen kunnen zetten uit die anderhalve meter samen. Want die ondernemer, die horecaondernemer, wil echt perspectief hebben op middellange termijn. Maar op dat laatste punt kan je de horecaondernemer niet tegemoet treden. Nee, daar zijn we weer afhankelijk van. Van het Rijk. Van het Rijk. En maar we zijn natuurlijk zelf wel bij om inderdaad de stappen vooruit te kunnen blijven zetten. Dat is waarom wij inderdaad ook zeggen van, je moet echt zorgvuldig kijken naar de uitvoering daarvan. We moeten de zorg is dat we niet terugvallen. Niet weer opnieuw in een tweede golf of terugkeer van de eerste golf. Dat zijn andere knappe koppen die daar meer verstand van hebben. Ja. Want dan gaat dat economisch herstel ook weer terug. Dan moeten we misschien weer zaken sluiten. Ja. Dus we zijn er wel zelf bij om te zorgen dat we stappen vooruit kunnen blijven maken. Ja. Ik heb begrepen, een paar dagen geleden las ik ook en zag ik ook de foto's van de eerste toeristen in Amsterdam. Die beginnen echt, druppelen ze binnen. Is dat een goede zaak volgens jou? Nou ja, toerisme is een belangrijke sector geweest. En ook zal dat in de toekomst zijn voor Amsterdam. 11% van de banen zit in die sector. Ja. Er wordt veel omzet gedraaid. Dus het is ook goed. En er zitten heel veel mensen ook om te snakken om dat omzet weer wat verder te brengen. De Amsterdammer, we staan open. We zijn een open stad. Dus mensen zijn welkom. Ja. En de eerste toeristen, ja, zeker. Ja. Ik ga zo meteen met iemand praten die echt van reizen, van toerisme haar werk heeft gemaakt. En ik durf het dan niet te vragen, maar
Heb je zelf vakantieplannen? Ik had ze voordat corona ging. Ik zit nu nog even 2 weken gratis met reces, zoals dat heet. Ja. Maar ik ben nog wel even 2 weken vol bezig. Wethouder Financiën moet ook met de begroting aan de slag. Ja. Dus ik laat me een beetje inspireren van wat kan. En je ziet nu ook, hè, in Spanje, bepaalde delen gaan weer dicht. Lissabon is volgens mij ook weer dicht gegaan. Lissabon en Porto gaat dus goed. Misschien kan ik wel bedenken van over 2-3 weken, misschien wil ik daar wel naartoe. Ik moet het ook even laten afhangen. Maar ik begrijp eens dat je een gast hebt die me ook laat inspireren. Dus open mind, hè? Oké, is heel goed, heel goed. En dus even voor de volledigheid, je hebt nog 2 weken of... Zijn jullie nu al met reces? Nou, de raad is formeel met reces. Ja. Dus de laatste raadsvergadering hebben we vorige week gehad. Maar het bestuur gaat gewoon door. En aan mij, ik ben ook naast wethouder economische zaken ook van financiën. Ja. We moeten een begroting rondkrijgen. En wat ik al zei, los van de enorme knal die inderdaad de ondernemers hebben gehad. Echt, dat is poe. Hebben wij ook als gemeente wel wat gaten in onze begroting te dichten. Ja, want financiën is sowieso nooit... zeg maar, als je echt problemen wilde hebben als wethouder, dan kreeg je post. We hebben afgelopen jaar in Amsterdam best veel gedoe gehad met jouw portefeuille. Voordat je kwam. Dit is ook een enorme impact. En nu ineens krijg je corona ook op je dak. Ja, maar alle gemeenten hebben hier last van. Dus we zijn er samen in. Ik zit ook binnen de Vereniging Nederlandse Gemeenten. Ben ik ook voorzitter van de Commissie Financiën. Dus ik zit ook dicht bij het vuur bij het Rijk. Ja. En we hebben ook de afspraak gemaakt. We willen ook de kosten vergoed hebben. Want die uitvoering van al die maatregelen. Goede maatregelen van het Rijk. Ja, dat kost ook menskracht en ook geld. Dus dat willen we ook vergoed krijgen. Zo zijn er nog wel meer zaken. Maar ja, het klopt. Maar ja, financiën moeten gewoon op orde zijn. Ja. En aan mij nu de schone taak om dat samen met mijn collega's goed te gaan doen. Ja. Dat is een vraag die ik alvast ga stellen. Maar ik hoop dat je straks antwoord op hebt. Ik vraag me af, kijk, volgens mij, wat kan ik als burger van Amsterdam doen om jouw taak makkelijker te maken? Dat is een van mijn vragen. En natuurlijk met betrekking tot onze onderwerpen, hè? Horeca en toerisme. Wat kan ik doen om jou iets minder slapeloze nachten te bezorgen? Want nogmaals, we hebben echt een enorme... Hoe zeggen ze het, zeiden ze het vroeger in de jaren 90, een enorme uitdaging. Een enorme uitdaging. Dat betekent gewoon echt precies, echt groot probleem. Ja. Maar ik wil graag even naar de Zoom gaan. Even kijken, onze eerste gast, Roel. Hey Roel, hallo. Kan je me goed verstaan zo? Ik kan jou heel goed verstaan. Ik hoop dat jij mij ook goed kan verstaan. Ja. Ik kan je goed verstaan. Oké. Roel, jij bent de oprichter van de website wearetravelers.nl. En met nadruk we. Hè? Ja, klopt. Precies. Dat wil ik even van je weten. Waarom heb je hem zo genoemd? We are, niet I or you. Wearetravelers.nl. Vertel eens. Ik zie natuurlijk zelf super veel mooie plekken van de wereld. Maar er zijn zoveel reizigers. En ik wilde heel graag een platform creëren waarop niet alleen mijn tips werden gegeven, maar ook verhalen van anderen een plek kregen. Dus vandaar de We Are Travelers. Het was echt het idee om een soort van online community te creëren. Ja, en je hebt ook, heb ik je nou goed gelezen, 250.000 volgers op Insta? Of nee, niet 250.000 volgers op Instagram, maar wel 250.000 unieke bezoekers per maand op de website. En 25.000 op Insta. Ja, gelukkig. Ik dacht, dat kind die zegt, wordt te groot voor ons. En, en je hebt al een boek geschreven, namelijk Backpackers Bestemmingen. Vakantie dicht bij huis. En je gaat ook straks misschien aan ons vertellen, misschien heb je nog een boek in de planning. Maar waar ben je nu op dit moment? Waar zit je nu? Gewoon letterlijk daar, waar je bent. Ik zit op dit moment in Utrecht, waar ik toevallig ook woon. En ik zit in een super vet hotel dat hier sinds kort zit. Het heet Bunk Hotels. En hier hebben ze een oude kerk omgebouwd tot een hotel, een restaurant. En je kan hier ook overdag heel goed werken. En ik dacht, het is wel leuk om jullie meteen een leuke reistip te geven. Ja, oké. En kijk, ik wil van je weten, in de goede oude tijden, zeg maar voor 12 maart, om het zo te zeggen, hoe vaak reisde je? Kan je ons een idee geven van hoe je leven eruit zag in die tijd? Voor corona was ik wel echt bijna elke maand op pad. Soms durf ik bijna niet te zeggen, maar ik was wel in dat ene maand in Namibië, dan een maand wat dichter bij huis in Frankrijk.
dan naar de Malediven. Dus ik vloog wel echt de hele wereld over. En dat is nu inderdaad helemaal anders. Ja, en ben je dus sinds de lockdown, zeg maar half maart, ben je niet meer naar het buitenland geweest? Nee, ik zat dus op de Malediven en ik ben eerder naar huis gevlogen. Oké. En ben je afgelopen maanden wel in Nederland op vakantie geweest? Ja, dat heb ik dus wel. Ja, ik heb samen met de uitgeverij waarmee ik mijn eerste boek heb uitgegeven, ontstond eigenlijk het idee van mijn tweede boek. Dat heet Verliefd op Nederland. En ja, omdat we inderdaad nu niet weg kunnen, zijn we een beetje genoodzaakt om onze ogen te openen voor wat Nederland allemaal te bieden heeft. Ja. En ja, dus ik ben wel in Nederland heel veel op reis geweest de afgelopen tijd. Ja, en hoe beviel het eigenlijk? Waar logeerde je? Was het hotel? Was het camping? Was het onder een brug? En hoe, nou ja, vertel eens, hoe ging dat praktisch? Nou, ik heb op allerlei soorten plekken eigenlijk overnacht. In superleuke boutique hotelletjes. In ja, kleine cabins die midden in de natuur staan. In Airbnbs, want daar heb je ook superveel leuke van. Mm. Het verschilde een beetje. Als ik je zo hoor, werd je daar niet per se ongelukkig van? Nee, helemaal niet eigenlijk. Nee, ik vond het zelfs ook wel fijn dat je... kijk, vliegen en naar een ander land gaan is fantastisch. Maar het is ook wel heel lekker dat je gewoon of op je fiets, of met de trein, ja, of met een auto naar zo snel op een nieuwe plek kan zijn die je misschien net zo goed verbaast. Ja. Nee, ja, ik bedoel ermee... kijk, ik... volgens mij ben ik ik heb echt jarenlang in het centrum van Amsterdam gewoond, tot 2 jaar geleden. En ik ben... iets van 3 weken na de lockdown ben ik voor het eerst in het centrum geweest. Echt, ik ben ook misschien een pussy, maar ik kon echt janken van het aangezicht van de stad. Van die verlatenheid. Dat bedoelde ik. Werd je daar niet weemoedig van met al je ervaringen als je de hotels op dit moment, of zoals je zag tijdens je reizen? Nou, het grappige is dat ik het eigenlijk heel erg waardeerde dat er ineens niet zoveel toeristen kwamen. Want ik ben bijvoorbeeld ook naar de Kinderdijk geweest, waar het normaal echt krioelt van de mensen. En nu kon je daar gewoon ineens in je eentje rondlopen. Dus ik snap inderdaad wat je bedoelt. En ik vond het ook heel raar om de stad zo leeg te zien. Ja. Maar zo'n toeristische highlight ineens voor jezelf hebben, dat had ook wel weer zijn charme, vond ik. Dus ik zie wel ook de positieve kant ervan in. Oké. Nou, ik had eigenlijk een vraag voor jou. Dat is mijn laatste vraag. Maar het is ook ondertussen een vraag geworden van de wethouder. En jij bent gelukkig bezig ook met het boek, hè? Dus als ik jou zou vragen, want het boek moet nog uitkomen. Wat zijn de 3 tips die je kan geven aan iemand zoals de wethouder in Amsterdam? Waar die dan naartoe kan gaan op vakantie in Nederland? Nee, wacht. Ik vraag even aan de wethouder of hij eisen/wensen heeft. Ja, want je hebt 3 kinderen bijvoorbeeld, hè? Ja. Ja, je wil ook het liefst met de 3 kinderen. En... Nou, die oudste 2 die gaan hun eigen gang, hoor. Ja? Dus dat, Oké, dat is duidelijk. Oké. Is het een goede ontwikkeling? Vind ik wel. Oké. Ja, je probeert iemand op te voeden naar zelfstandigheid. Nou, is bij die 2 in ieder geval op dat punt gelukt. Oké. Met wat we nu weten, hè, dus met de beperkingen die wij nu kennen. Waar let jij op? Wat zou jij willen? En dan gaat Roel op de achtergrond denken. Oké, als ik hem zo hoor, dan heb ik die en die tip voor jou. Dus Roel, scherp. Oké, wat woord in mijn hoofd zit is onthaasten, mentaal even ontspannen. Ja. Ik wil wel fysiek bezig kunnen zijn, dus stilzitten, dat is niks voor mij. Dus maar wat betekent dat? Betekent fietsen, zwemmen, hardlopen, gewicht even, boomstammen gooien? Fietsen, wandelen. Ik heb een keer het Pita-pad gelopen in het oosten van het land. En dat was 2,5 week... dagtochten van 20, 25 kilometer lopen. Okay. Tentje mee. Okay. Fantastische ervaring. Beetje wat Roel volgens mij nu ook aangeeft. Is dat je gewoon je eigen land op zo'n manier ontdekt. Nou, dat is een goede ervaring geweest. Dus misschien kan je daarop voortbedoelen. En je gaat ook met 1 kind waarschijnlijk? Of met meerdere kinderen? Ja, misschien als ik er toch een vriendinnetje of een vriendje meegaat. Oké. En is er ook een, als ik een impertinente vraag, is er ook een partner, een mevrouw in beeld? Ja. Die gaat ook mede? Die gaat ook mee. Oké. Mits het een goede bestemming is natuurlijk. Mits een goede bestemming, oké. Ik weet niet hoe hoog of hoe laag we de lat hebben gelegd, maar kom maar op. Maak ons blij.
De lat ligt vrij hoog, maar ik denk eigenlijk dat de voorkant van het boek best wel een goede tip is om naartoe te gaan. Ik denk dat bijna niemand kan raden waar de voorkant van het boek is gemaakt. Maar dat is een supermooi vogelhuis in Groningen, waar je dus heel goed kan wandelen. Dus daarmee heb ik gelijk al een checkpoint, denk ik. Wat verder leuk is, is dat Groningen dus heel dichtbij is. Dus je kan ook een beetje afwisselen tussen stedentrip, natuur. En in Groningen heb je ook hele leuke plekken waar je kan zwemmen in de stad. Dus dan zijn je kinderen ook weer blij. En natuurlijk een hele leuke plek om te overnachten. Dus ik denk dat je dan wel een goede combi te pakken hebt. Ja, nou, ja. Dankjewel. Ja, oké, dankjewel. En voor de rest, als je haar website bekijkt, dan staat al eigenlijk alvast al een top 10 van afgelopen tijd. En zelfs, even kijken, er stonden echt plekken bij. Kind, weet je, wat is dat? Maar ja, dat is ook te gek, want ze heeft het al het voorwerk voor ons gedaan. Op nummer 4, Eindhoven / S en R. Ja, dat staat echt op haar website, hè? Gouda en Toorn, de witte huisjes van Toorn in Midden-Limburg. Nou, echt te gek om jouw wereld op die manier te mogen verkennen. Heel veel dank voor je aanwezigheid. En wanneer komt je boek uit? Heb je al een idee? Ik zit nog wel in de afrondende fase zelf, maar hij komt 1 september uit. Dus dan kan je naar de winkels en dan kan je hem daar vinden. Inshallah, naar winkels. Ja, ja, dankjewel. Oké, dag Roel. Dag. Hoi. Oké, terug in de studio met Martijn. Martijn Badier en econoom. En we gaan nu naar een beetje een soort kritische noot voor deze avond. Want je bent de initiatiefnemer van de petitie Amsterdam heeft een keuze. Vertel eens over jouw initiatief. Sinds wanneer, waarom, hoe laat, hoe dat. En waarschijnlijk nog één W-vraag tussendoor. Maar vertel eens. Ik merkte eigenlijk al voor de coronacrisis dat in Amsterdam, in de binnenstad, steeds drukker werd. Mm. En zelf woon ik in West. En ik merkte eigenlijk de afgelopen jaren dat ik steeds meer de binnenstad aan het mijden was. En ik hoorde ook van veel mensen om mij heen. En tegelijkertijd had je natuurlijk ook bewoners in het centrum zelf die elk jaar aangaven, ja, de leefbaarheid staat onder druk. Ja. Dus wij en eigenlijk ik met 3 andere jonge Amsterdammers ook, we hadden eigenlijk al voor de coronacrisis, er moet echt wat veranderen. We merkten dat eigenlijk toch de gemeente onvoldoende deed om de drukte en de negatieve gevolgen voor de stad te beheersen. En toen vond corona plaats. En toen kreeg je eigenlijk een compleet ander beeld, waarbij het, de binnenstad eigenlijk helemaal verlaten was. En dat had aan de ene kant positieve effecten. Je zag, buren kwamen elkaar weer tegen in de binnenstad. Maar aan de andere kant gaf het ook wel aan van hoe afhankelijk de binnenstad was geworden, de hele economie van het toerisme. Lege winkelstraat met al die touristshops. En toen dachten we, dit is een goed moment om een petitie, een volksinitiatief te starten. Om ervoor te zorgen dat ook echt na de coronacrisis op een langere termijn een nieuwe balans komt in de stad. Ja, dus van de nood een deugd maken. Ja, en dus wel, kijk, natuurlijk de situatie hoe die nu is, is ook zeker niet zoals wij hem willen. Ik bedoel, toerisme en ook drukte hoort wel bij de stad. Ja. Maar er moet wel een balans zijn. Ja. En daarom hebben wij wel gezegd van, er moet wel een grens ook aan het aantal toeristen wat de stad aankomt. Ja, trouwens, die petitie, hoe vaak is die ondertekend? Is nu meer dan 30.000 keer ondertekend. Oh, dat is niet mis. Ja. Ja, dat is, en is het nog steeds online? Kan je nog steeds ondertekenen? Hij staat nog open, ja. Hij staat nog open. Dus kunnen nog tekenen. Ja, 30.000 in de mist. Nou, nog één vraag. Je zegt de balans is zoek. En ik vroeg me, wat voor getallen heb jij in gedachten? Wat de balans zou kunnen zijn voor aantal of percentages toerisme, toeristen in Amsterdam? Ja, dus in ons volksinitiatief hebben wij gekeken naar het aantal toeristische overnachtingen per jaar. Mm-hmm. Dat hebben we ook bewust gedaan, omdat dat iets is waar het college en de gemeenteraad ook bewust op kunnen sturen. Ja. En wij hebben gezegd 12 miljoen overnachtingen per jaar, wat ongeveer het niveau was van 2014. En dat hebben wij gekozen omdat we dachten in 2014 was er nog een balans tussen, toen vonden heel veel mensen het nog gezellig druk in de stad. En je merkte dat eigenlijk in de jaren daarna, met de groei die daarna kwam, dat steeds meer mensen zeiden, het is vervelend druk. De binnenstadbewoners, maar ook de bewoners in de rest van de stad, die de binnenstad steeds meer begonnen te mijden. Ja, dus 12 miljoen is ongeveer waar jullie op mikken. Ja, dat is eigenlijk het streven. En ons idee is daarbij van, de gemeente, het college moet eigenlijk alle middelen inzetten die ze hebben om eigenlijk weer naar een situatie te gaan waar dus de stad meer in balans was. Want we hadden in 2019, correct me if I'm wrong, we hadden geloof ik meer dan 16 miljoen overnachtingen. Ja, zelfs 18. En als je Airbnb teet, misschien wel 20 miljoen. 20 miljoen. En je wil naar 12? Ja. Oké. Dan ga je kijken,
naar de wethouder Financiën, wat hij ervan vindt. Wethouder Financiën, wat vindt u ervan? Nou ja, het initiatief, ook de snelheid van ondertekening, dat is een duidelijk signaal wat ook de stad afgeeft. En we waren natuurlijk als college voor de coronacrisis ook al bezig met de stad in balans als programma. Dus we reageerden daar al op. Je hebt geen golden bullet, zoals de Engelsen zeggen. Eén instrument die je in handen hebt om daar op te kunnen sturen. We hebben ook heel goed gekeken naar het buitenland. Er zijn andere steden en misschien vergelijkbaar of zelfs nog verregaande toerismeontwikkelingen. Hebben die nieuwe ideeën? Nou, dat is niet zo. Dus we hebben al heel veel in werking gezet. Hotelstop hebben we inderdaad. Afgekondigd. Ja, dat er geen hotels meer gebouwd zouden worden. Ja. Ik geloof dat er wel een uitzondering is geweest, maar in principe geen hotels meer. Geen nieuwe hotels meer. Dan als je een tandje dieper gaat, bestemmingsplannen die al zijn vergeven, die kunnen nog wel hotels bouwen. Dus dat is dan. Maar wat vind je van dat getal? Heel concreet zegt hij, we willen ongeveer 12 miljoen. Dat is het niveau van 2014. Dat is wat mensen prettig vinden en leuk vinden aan kunnen. Ja, we zijn een open stad en een welkome stad. Dus dat is onze natuur. Martijn, je weet waar dit heen gaat, hè? Het was een heel concrete vraag. En de wethouder, dan weet je dat hij het niet goed vindt, hè? Toch? Ja. Ik weet waar het heen gaat. Nee, ik dacht, ik ga je even al voorbereiden. Ga door. Nou, ik heb al een keer met jouw collega al in een radio-uitzending gezeten. Dus dat, oh ja, want je had elkaar... je brief geschreven aan die initiatief met meerdere mensen. Met drie anderen hebben we het samen. Oké, dus nog één keer. 12 miljoen, niveau van 2014. Ja. Wat vind je ervan? Nou ja, wat ik al zei, we zijn gewoon een welkom, een open stad. Dus daar doen wij recht aan. Dus elke toerist die zich daartoe verhoudt. Want we zijn een stad waar we in leven als allereerste. Dat is ook ons beleid, waar we in werken. Maar waar je ook mensen verwelkomt. Je kan geen hek om deze stad te plaatsen. Dus zo'n cijfer, dat zegt me dan niks. Maar wel een financiële hek. Tweede punt is dat je inderdaad in een discussie zit waarbij je, nou, dan zoeken we nu de woorden voor, het massatoerisme of de overlastgevende toerist. Kijk, die willen niet meer. Ja. Dat is ook waar iedereen zich in kan vinden. Ja. We willen ook graag goed kijken naar spreiding over de stad. Dat we niet alleen maar naar die ene, twee, drie plekken gaan waar nu iedereen samenklonden. Dus daar kunnen we ook nog heel veel in betekenen. En doordat we dat massa eraf willen halen, iets minder dan nu, helder. Ja. Maar dat ga ik niet vastpinnen, want dat was wel je punt. Ik ga dat niet vastpinnen op een getal, omdat dat kan dat ook niet. Wat vind jij van beide reacties? Hij heeft op twee punten gereageerd. Ik denk ten eerste is het inderdaad zo, je kan geen hek om de stad plaatsen en dat stellen wij ook niet voor. Maar wij zeggen juist waar de gemeente wel invloed op heeft, dat is het aantal overnachtingen. En wij denken dat er veel meer kan gebeuren dan er nu gebeurt. Ik zal twee concrete voorbeelden geven. Ten eerste kan bijvoorbeeld Airbnb eigenlijk gewoon verboden worden of niet meer toegestaan, zoals ze bijvoorbeeld nu ook in Den Haag hebben gedaan. De gemeente heeft wel stappen gezet, maar daar zou je makkelijk verder kunnen gaan. Dat scheelt al 2 miljoen of meer dan 2 miljoen overnachtingen per jaar. Ja. Ten tweede is een heel krachtig instrument, is de toeristenbelasting. Ja. Wij denken echt dat er ruimte is om die toeristenbelasting veel verder te verhogen. Ja. Als de economie weer is aangetrokken naar bijvoorbeeld 30%. Ja, en je zegt niet een paar procent van 6 naar 8 of 6 naar 7. Maar nee, echt man en paard noemen. Gewoon van 30-40%. De situatie die vraagt ook echt om maatregelen die verder gaan. En ik bedoel, iedereen roept en zegt van nou, we moeten niet meer terug naar de situatie zoals het was. Maar als we doorgaan op de lijn voor de crisis. Dan komt het massatoerisme terug. Dus wij denken. Sterker, volgens de prognoses, ik heb het hier voor me staan, dan zouden we in 2030 zouden we 50% meer toeristen hebben. Dus dan zouden we 32 miljoen toeristen of overnachtingen hebben in Amsterdam. Dus met die halve maatregelen, dat gaan we niet tegenwerken. Wij richten ons op toeristenovernachtingen. We denken dat er daarnaast ook moet zeker ook de gemeente afspraken maken met randgemeenten. Want daar komen ook nog veel hotels bij. Maar wij denken het is eerst aan de gemeente en het college zelf om te kijken wat kunnen wij doen. En wij denken met dat toeristenbelasting is het niet alleen zo dat je dan de vraag van toeristen naar de stad kan beperken. Maar dat levert ook honderden miljoenen euro's op per jaar. Kan je weer gebruiken misschien voor handhaving exact, of leefbaarheid vergroten. Had ik het goed begrepen? Ja, en voor bijvoorbeeld hotels herbestemmen naar bijvoorbeeld studentenappartementen. Ja, je kan al die toeristenwinkels opkomen. Daar kan je lokale ondernemers in zetten die wat verkopen voor de buurt. Dus wij denken er is echt veel meer mogelijk. Victor, echt de beste stuurlui. Echt, ze hebben het al voor je uitgedacht.
Nou, we hebben natuurlijk qua toeristenbelasting heeft Amsterdam al het hoogste van heel Europa. Dus daar zetten we al op in. Maar het gaat natuurlijk om marginale... Dat zijn geen marginale bedragen. Dat is echt serieus wat wij als toeristenbelasting binnenhalen. Maar dat het is niet voor... terug in mijn begroting tot dat nu ontbreekt. Dus laat dat maar wel het is voor Martijn en voor die 30.000 ondertekenaars is het niet genoeg. Ze willen een substantieel hogere toeristenbelasting. Zie je dat zitten? Nou, we hebben gewoon de hoogste toeristenbelasting van heel Europa. Dus dat gaat niet hoger worden. Ik hoor het al. Dat is wat nu aan de hand is. En het tweede is inderdaad van hoe ga je ervoor zorgen? En dat hebben we heel veel instrumenten. Want de belasting is één. Zetten we al in. Ja. We zetten in op inderdaad toeristenwinkels. Tot we die niet meer toestaan. Dat is twee. Als er nu toeristenwinkels verdwijnen, gaan we ervoor zorgen dat er andere winkels in terug zouden komen. Dat is een derde. We gaan nu inderdaad heel gericht kijken van hoe kunnen we inderdaad toeristen die wel toegevoegde waarde heeft voor onze stad, hoe kunnen we die aantrekken? En hoe kunnen we die toerist die inderdaad zich buitensporig gedraagt, alcohol, andere middelen, die zich een soort time-out fase en een lang leven lol hier onze stad loopt te verzieken. Ja. Hoe gaan we die zorgen dat die niet terugkomt? Dus we doen in vergelijking tot al die andere steden echt al heel veel. En ik heb er vertrouwen in, is dat we daarmee samen met inderdaad ook de brancheorganisaties echt wel naar een andere vorm van toerisme gaan die wel toegevoegd waar is. Eén punt, want ik zag in het Parool een paar weken geleden een ingezonden brief van Cyril Taus. En hij is maatschappelijk betrokken ondernemer, ook zakenpartner van Droog en manager van World of Food in Zuidoost. En hij kwam met een interessante optie. Dat is mijn laatste vraag voor jullie voor de komende 2 minuten. Hij zegt, laten we, zoals het bijvoorbeeld in Londen is gebeurd, of in Milano is gebeurd, laten we sommige dingen juist naar de randen van de stad brengen, de topattracties. Want dan kunnen dezelfde toeristen komen, maar dan worden ze gedwongen, verleid om naar de randen van de stad te gaan. Dus in Nieuw-West of in Zuidoost te gaan met hotels of attracties. Wat vinden jullie daarvan, van dat idee? Ja, dat vind ik een hele goeie. Milaan ken ik, dat is inderdaad die hele bekende toren die daar neer is gezet. Ja. En met die bomen die erin is verwerkt. Nou, dat soort concepten zie je nu ook. Nieuwe architectuur. Ga kijken in de rest van de stad. Ja, wat in Brixton, Zuidoost gaat gebeuren. Zuidoost, in Londen hebben ze het ook gedaan. Ja. Zuidoost, hele interessante ontwikkeling. Dus aan de ene kant de Belmar Arena. Waar heel veel kantoor, heel veel bedrijvigheid en heel veel zaken worden gedaan. Aan de andere kant een enorme impuls is voor die wijk om inderdaad met nieuwe markten, nieuwe ideeën, leuke kleine concepten stappen vooruit te zetten. Okay. Dus ik heb Martijn, daar wel vertrouwen in. Laatste woord voor jou. Ik vind het een sympathiek idee. Ik denk dat het mooi is om ook naar bijvoorbeeld Zuidoost en Nieuw-West meer attracties te krijgen. Maar ik denk dat het ook wel heel belangrijk is om te benadrukken dat spreiding werkt niet. Dus voor de crisis heeft de gemeente heel erg ingezet. We gaan naar Amsterdam Beach, Amsterdam Castle. Uiteindelijk Gewoon Zandvoort. Ja, precies. En uiteindelijk zie je gewoon dat die aantallen enorm toenemen. En spreiding gaat niet werken. Ook niet marketing. Dus we moeten juist nu na de coronacrisis nadenken om echte maatregelen te nemen. En wat mij betreft past spreiding en marketing. Nou, waar dat mooi kan helpen, bijvoorbeeld met iets als Zuidoost, dan is het mooi meegenomen. Maar het moet niet de primaire maatregelen zijn waar we op moeten inzetten. Daarmee winnen we de slag niet. Nee. Of nou, misschien een slag, maar het gevecht niet. Ja, even voor de volledigheid. Hoe kan ik je makkelijk bereiken en de petitie, mocht ik daar meer over willen weten? Of mocht de kijkers meer over willen weten? Nou, we hebben nu eigenlijk alleen online de petitie, het volksinitiatief. Ja. Maar we zijn wel bezig met een uitgebreidere toelichting. Dus daar komen we op een later moment nog mee. Oké, heel veel succes daarmee en dank voor je aanwezigheid. Dankjewel. Oké, ik ga naar de volgende Zoomer. En het is echt niemand minder dan Willem Veldhoven, de oprichter en nog steeds zeer betrokken bij Mediamatic. En hij kwam al eigenlijk, ik geloof 2 maanden geleden, met een fantastisch initiatief. Midden in de coronatijd kwam hij met het idee voor kleine tuinkassen waar mensen volledig coronaproof konden eten. En ik wil van Willem weten, vertel eens, hoe is dat ontstaan? Hoe gaat het daarmee? Wat zijn de laatste ontwikkelingen, Willem? Nou, het gaat om te beginnen nu heel goed. Kijk, ik sta er nu. Ik sta hier op de brug aan het Oosterdok. En hier zie je dat de huisjes vol zitten. Het is maandagavond. Het gaat fantastisch. De huisjes
hadden we er al een paar van tijdens corona. En we hadden natuurlijk niks meer te doen, want alles was dicht. Cultuur en horeca samen in één organisatie. Ja. Je voelt hem wel. Dus we hadden tijd om te experimenteren. We hebben van alles gedaan en hadden elke lunch brainstorm met elkaar. En, ja, dit was een van de dingen om snel te proberen. We hebben die kastjes. Dus laten we kijken hoe het is. Ik loop er even langs met jullie. Je ziet hier mensen die voor hun eerste gang aan het wachten zijn. Ja. Even... tweede shift vanavond. Ja. En het bleek heel fijn te zijn. Dus we zaten met een bakje rauwkost voor onze neus te voelen hoe het zou zijn om in zo'n klein kastje te zitten. Een uurtje of wat. Ja. En het bleek goed. Ja. Dus dan dachten we, nou, dan gaan we door. Toen zijn we te eten gaan overnieuw ontwerpen en kijken hoe het serveren moest en hoe je de organisatie zou moeten doen om dat dan ook voor elkaar te krijgen. En dat loopt nog steeds heel erg goed. Ja, dan willen we even voor de volledigheid, wat ik begrepen heb, ik las wat artikelen hierover. Jij bent echt gewoon met je team, jullie zijn gaan denken, laten we uitgaan van wat we wel kunnen en niet van al die dingen die we niet kunnen. Klinkt zo logisch als het maar kan. Maar jullie zijn bij alles bedacht. Oké, dat zijn de regels. We gaan de regels eerbiedigen. Maar wat kan je dan wel doen? Ja, mooi. En ik vraag me af, heb je meer van dit soort, voor zover je dat kan vertellen, meer van dat soort ideeën met je team op dit moment of dingen aan het ontwikkelen? Wat kan je ons daarover vertellen? Nou ja, bijvoorbeeld hier in deze monumentale loods. Die is oorspronkelijk gebouwd als overkapping voor de bouw van sluisdeuren voor de waterinfrastructuur. Ja. Die gebruiken wij voor evenementen, maar die wordt nu ook heel veel gebruikt voor begrafenissen. Er is namelijk een tekort aan goede ruimte voor uitvaarten in onze stad, door de maatregelen. Dus dat zijn we erbij gaan doen. Het sloot weer heel erg goed aan bij het programma wat we hebben over de dood. We hebben een programma over de cultuur rondom de dood. En dat de curator daarvan is een doodgraver, dus die vertelde ons ook, Suzanne. Die vertelde ons van, hey, we hebben een tekort aan goede ruimte. Kunnen jullie helpen? Dus het blijkt dan een nieuwe business te worden voor ons. Om opeens uitvaartcentrum te worden daarbij. Ja, de eenze dood. Ja, in a way. Ja, want het moet ook gebeuren. En even kijken, want op deze avond, hè, gewoon een regenachtige maandagavond, is alles volgeboekt. Is dat gebruikelijk of heb je nog ruimte kan ik zo reserveren of hoe zit dat? Nou, we hebben niet alles meteen uitverkocht. De meeste tafeltjes zijn tot het eind van de zomer al wel uitverkocht. Maar we houden elke week wat vrij die we pas in de loop van de week online zetten. Want anders dan zouden we nu al helemaal aan de markt overgeleverd zijn. En dat willen we juist niet. Ja. Ik ben een van de ondertekenaars van die petitie. Dat wou ik nog wel even melden. Ja, oké, ik snap het, ja. Willem, ik werd echt ontzettend blij van dit heel concrete, mooi initiatief. Goed aan het water en heel... het ziet er ook gewoon fantastisch uit, gewoon qua vormgeving. En ik denk dat ik en waarschijnlijk heel veel andere mensen uitzien naar meer van dit soort mooie initiatieven van Media Met. Het wordt veel gekopieerd al ook nu. Dat gaat heel goed. Oké, dat is een heel goed teken. Ontzettend dank voor je aanwezigheid en ga in vrede. Dank je wel. Dankjewel. Oké, houdoe. Hoi. Oké, Victor, we hebben nog twee mensen in de Zoom. En daarmee gaan we het een beetje afronden. Trouwens, ik zie dat er nog geen vragen via Q&A binnen zijn gekomen. Dus als mensen een vraag willen stellen of een opmerking willen maken, dan moet je nu naar de Zoom gaan. En dan kan je een vraag stellen of een opmerking maken via Q&A. Oké, twee mensen in de Zoom. Pim Evers en Nadia Duinker. Pim, ik begin met jou. Ik ga je ook natuurlijk toetweren. Pim, voorzitter van de Koninklijke Horeca Nederland, KHN, afdeling Amsterdam. En zelf ook een beetje een horecaondernemer in Amsterdam met heel veel zaken. Dan is mijn vraag aan jou, misschien een grote vraag, maar je mag het zo klein invullen als je wil. Hoe was het de afgelopen tijd voor jou? Het was natuurlijk super zwaar. We hebben 24 minuten gekregen op de bewuste zondag om dicht te zijn. Terwijl je daar met al je maaltijden voorbereid staat en reserveringen staan in de systemen. En je bent eigenlijk klaar om een mooie avond van te maken. In één keer naar nul omzet is natuurlijk, naast dat de stad in één keer leeg is en alles, is het
een catastrofe. Dat duurt dan eventjes. We zijn met sommige zaken zijn we ietsje eerder dichtgegaan al dan die betreffende zondag. Hmm. Omdat het al niet heel goed aanvoelde en besmettingen misschien wel eens via ons zouden kunnen lopen. Dat voelde niet goed. En in die week probeer je dan een soort rekening op te maken. Maar het is eigenlijk leven in onduidelijkheid. En dat is enerzijds omdat je niet weet wat het virus gaat doen. Je weet niet wat de regels gaan worden. Je weet niet op welke steun je kan regelen. En de steun die beloofd is, die blijkt elke keer een klein beetje anders te zijn. Dus het is een hele moeilijke puzzel. En daarna begon de rol van KHN-voorzitter duidelijk te worden. Ik ben heel veel gebeld door ondernemers die het niet meer zien zitten en letterlijk aan het huilen zijn. En sommigen hebben na 8 keer telefoon toch de stekker eruit getrokken. Dus het is een hele trieste bedoeling. Ja. Een heleboel werknemers zijn ontslagen. We worden benaderd door stadsdelen waar de stageplekken zijn gebleven. Ja, die zijn er niet. Dus het is een gekke situatie. Ja, ik vind het echt ontzettend bewonderenswaardig dat jij nog tijd vrij kan maken en helder van geest hier met ons te praten. Al die verschillende petten die je hebt en al die negatieve verhalen die je moet aanhoren en elke keer moet bijspringen. Maar kijk, sinds juni is de horeca natuurlijk weer open, hè? Binnen de grens die we kennen. Is er iets veranderd? Gaat het beter? Hoe gaat het daarmee sinds juni? Nou, dat is gelukkig qua mentale lijn een ommekeer. Dus iedereen die nog werkzaam is, die is als een kind zo blij. Want niet alleen maar de gasten hebben de horeca gemist, maar de horeca heeft ook echt haar gasten gemist. Mm-hmm. Dus voor de arbeidsmoraal is het goed en om weer met producten bezig te zijn is het goed. Maar als je de pech hebt dat je een niet al te groot terras hebt, dan draai je dat vaak met verlies. Dus dat is een hele moeilijke beslissing om toch het arbeidsmoraal weer op te krikken en de Amsterdammer eigenlijk ook weer te laten wennen aan dat je veilig uit kan gaan. Ja, daar maak je meer verlies op soms dan dicht blijven. Ja. Het is een dodelijke beslissing natuurlijk. En zeker omdat de toekomst niet zo duidelijk is. Ja. Ik heb begrepen dat er van die 1100 extra terrassen zijn bijgekomen. En er zijn bijna geen boetes. Er zijn geen boetes uitgedeeld. Er zijn wel iets van 60 waarschuwingen uitgedeeld. Dus wat dat betreft gaat het goed. Maar jij bent een aantal weken geleden, correct me if I'm wrong, hè? Er was een, geloof ik, je bent boos geworden eigenlijk op de boodschap van de wethouder Everhart. Kan je ons vertellen in alle netheid waar je boosheid over ging? Jazeker. We hebben de brief gezien van de wethouder met maatregelen om de economie er bovenop te gaan helpen. Als eerste zagen we daar voornamelijk beperkende maatregelen in. Dus dat was enigszins een tegenvaller. We zagen daar de petitie in vermeld. Dat vonden wij een politiek statement, want niet vermelden was neutraler geweest. En daar zagen we iets anders, waar hoteliers vandaag de dag zelfs nog last van ondervinden. Namelijk dat de gemeente voor een noodsituatie de hoeveelheid hotelkamers wil kunnen beperken. En daar stond bijvoorbeeld niet het aantal Rijksmuseumbezoekers beperken of het aantal mensen in de trein beperken. Er stond specifiek voor hotels. Ja. Vanaf toen hebben de hoteliers, heeft mijn telefoon rood gloeiend gestaan met hoteliers. Wat doen jullie daar aan tafel? Want jullie zitten toch veel met economische zaken. Dit wisten jullie toch al. En het bleek we natuurlijk niet te weten. Dus dat heeft meerdere lijnen waarop dat onhandig is. Maar er zijn serieus hoteliers gebeld dat weekend door Amerikanen om in 2023 het congres niet hier te gaan organiseren, maar in Frankfurt te organiseren als er geen ondertekening komt dat het hotel niet zomaar gesloten kan worden. Ja. En zeker in de lijn van dat het college al best wel lang bezig is met het moeilijk maken voor toerisme, of in ieder geval niet enthousiast te zijn over toeristen, is het misschien straks wel een noodsituatie als er 500.000 man op straat zijn. Ja. Dus de hoteliers vertrouwen het niet dat zo'n knop in goede handen is bij het college. Ja, ik snap jouw punt. En ik ga even kijken, want dat had ik al ergens gelezen natuurlijk. Maar ik heb de reactie van de wethouder, is mij niet bijgebleven. Dus gelukkig zit hij nu naast me. Snapte die boosheid, de reactie? En dan is het ook voor mij de vraag, heeft u ook een, want zoals Pim zegt, jullie hadden geen getal aangeplakt. Hè? Wanneer kan je een hotel of een kamer sluiten? Dus twee vragen in één.
Snapt u er hun boosheid? En wat voor concreet getal heeft u in gedachten, min of meer? Ja, de impact van inderdaad deze specifieke passage in de brief heeft enorm veel impact gehad bij de hoteliers. Dat begrijp ik. En die woede die daarachter zat. Ik ben ook gelijk, met Pim heb ik gelijk contact gezocht. En met de hoteliers heb ik ook al om de tafel gezeten. Dat begrijp ik heel goed. De vraag en die brief bevat nog veel meer elementen. Daar kunnen we het straks nog even verder over hebben. Maar op dit specifieke punt, dat gaat over die specifieke wet die in de maak is. Dus hij is er nog niet eens. Dat is die COVID-wet. Ja. En waar wij, wat wij belangrijk vinden, is dat we dat economisch herstel, dat we nu een beetje kunnen gaan maken. En het is nog heel veel klappen worden gaande komen voor ondernemers. Mm-hmm. Maar je ziet met die 1,5 meter samenleving, de eerste terras zijn open, de kapper kan weer kappen, er zijn allerlei andere zaken. Dat is zo enorm belangrijk om dat als een soort kasplant verder te brengen. Mm-hmm. Is dat we ten alle tijde willen voorkomen, is dat we terugvallen in die lockdown. En met zo'n nieuwe wet, dan vraag je, zijn er instrumenten waarop we zouden kunnen inzetten? Ik zeg, zou kunnen. Mm-hmm. Is dat zinvol, noodzakelijk? Willen we graag overleg? Dus ik heb al heel vroeg aangegeven, want die wet is er nog niet eens, is dat we daar met z'n allen over moeten nadenken of dat een instrument is om juist te voorkomen, is dat we een lockdown vallen, zodat we weer terugvallen en tot we alle deuren weer moeten sluiten. Ja. Maar de impact die het heeft gehad, dat heb ik gehoord. En ik ben met ze al om de tafel geweest. We hebben er in de gemeenteraad goed over gesproken. En ik denk dat daar inderdaad ook weer stappen vooruit worden gezet. Pim, laatste opmerking voor jou. Ben je nou gerustgesteld? En dan bedoel ik jij en natuurlijk je achterban. Bijvoorbeeld met dit antwoord, maar de andere dingen die ook de wethouder of Amsterdam voor jullie heeft gedaan of beloofd? Dat wisselt heel erg. Op sommige onderwerpen wel. Maar ja, wij zijn niet zomaar gerustgesteld. We moeten nu echt concrete acties zien. Nog één keer, hè, Wim. Pim, waar maak je je zorgen om met wat je nu weet? Welk perspectief baart je zorgen? Nou kijk, er staat ook in die brief bijvoorbeeld dat er ontmoedigingscampagnes denkbaar zijn. Terwijl we schreeuwen nu om bemoedigingscampagnes. We kunnen nu toeristen leren dat Amsterdam meer is dan seks, drugs en andere dingen. Maar dan moet je campagnes vervoeren. Je kan nu mensen opvoeden. Je kan wel zeggen, we gaan aan hotelkamers draaien. Maar de hotelovernachter is een hele prettige toerist. Die wordt door zijn receptie ontvangen. Die wordt wat lokale regelgeving aangeleerd. Het zijn maar, als alle hotelkamers vol zitten en alle bedden zijn gevuld, 70.000 mensen van de 1,3 miljoen die er rondlopen in de stad op een topdag. Ja, dit is eigenlijk precies het verkeerde middel. En ik denk ook dat we als Amsterdam de hotel nodig hebben. Het kost gewoon veel te veel als we al die inkomsten van de toeristen niet hebben. Dat gaat echt om duizenden euro's per huishouden per jaar als je toeristenbelasting en parkeerbelasting van toeristen niet int. Ben je 40% van je openbaar vervoer kwijt. Kijk, dus wij zien lijnen die, waar we steun in willen en waar we eigenlijk nu een aanvalsplan willen hebben. En niet dat het ontwikkeld wordt, maar dat we nu al een campagne klaar hebben liggen. En dat we dat preventiekader gaan veranderen. Ja. En eigenlijk een integrale revisie maken. Ook op hotelstop. Ja, het heeft geen zin om in Amsterdam wat hotelkamers te beperken. Want mensen gaan in de MRA, in de metropoolregio overnachten. En het openbaar vervoer kan dit al nauwelijks aan. Ah, dus, oké. Okay. Ja, dus waterbed effect en niet echt helder. Visie. Ja. Ja, oké. Okay. Pim, nogmaals, echt heel fijn dat je bij ons kon zijn. En ik wens je en jouw achterban natuurlijk heel veel succes in de komende ongetwijfeld moeilijke tijden. Dank je wel en hopelijk tot ziens in betere tijden. Tot ziens. Oké, okay, dag Pim, dank je wel. Oké, okay, onze laatste zoomer, Nadia. Nadia Danker. Nadia, nou, wie kent haar niet? Onder andere van Canvas met dat prachtige initiatief om bovenop het dak van NRC, van Volkskrant gebouw een discotheek op te zetten. Ook bij Roest betrokken geweest. Echt te veel om te noemen. Dus ik ben heel erg blij dat wij de laatste pak een beet 6 minuten met jou, 5 minuten met jou kunnen eindigen. De nieuwe regels met betrekking tot afstand houden. En zijn ze realistisch voor de horeca? En zijn ze te handhaven? Wat mij betreft zijn ze niet realistisch en ook niet te handhaven. Ik denk dat iedereen die met open ogen de afgelopen week of sinds de horeca weer open is, door de stad heeft gelopen en zichzelf ook heeft zien bewegen in het leven,
Dat die kan zien dat het eigenlijk niet te handhaven is. Niet alleen bij terrassen niet, maar kijk op een mooie dag om je heen in het park. Ik ben bij Blijburg aan Zee of Eiburg aan Zee geweest. Ik ben op het Java-eiland geweest. Je ziet gewoon dat mensen in de praktijk zich daar niet aan houden. En het moeilijke voor horecaondernemers is dat je er verantwoordelijk voor wordt gehouden hoe je gasten zich gedragen. Dus dat, je moet daar op handhaven, dat doen wij natuurlijk ook. Dat gaat goed tot een bepaalde hoogte. Op een gegeven moment, als er wat meer drankjes ingaan, dan merk je natuurlijk ook dat de behoefte om wat dichter tegen elkaar aan te kruipen ook groter wordt. Ik ben tot nu toe nog niet langs een terras gefietst in Amsterdam, waar ik de 1,5 meter strak gehandhaafd zie. Ja, duidelijke taal. Ja, duidelijke taal. Oké, dus niet te handhaven en ook niet realistisch. En ook het feit dat de horecaondernemer zelf moet opdraaien voor de eventuele boetes. En iets anders wat ik wil vragen over het nachtleven. Zeg maar echt gewoon het ouderwetse disco en nachtclubs. Daar is nog niks voor bedacht, hè? Hoe zie jij het eigenlijk? Het is een hele pijnlijke situatie natuurlijk, want je ziet een hele nachtcultuur, hè, waar jaren aan ervaring, netwerk, energie, liefde, creativiteit aan vooraf gaat. Die zie je gewoon eigenlijk op de rand van de afgrond staan. Ja. Dit is niet lang vol te houden, ben ik bang. En er wordt nul ruimte geboden, nul perspectief. Ook de werkmoraal waar Pim het over had, daar sluit ik me helemaal bij aan. Kijk, als je geen perspectief hebt, is het heel erg moeilijk om je motivatie te houden, om creatief bezig te zijn en met oplossingen te komen om iets in stand te houden. Ja. Dus daar moet ruimte komen, is mijn mening. Ja. Op wat voor manier vind ik lastig. Ik ben geen voorstander van discrimineren op leeftijd. Ik ben zelf een groot voorstander van mensen toch een bepaald eigen verantwoordelijkheid geven. We zijn allemaal intelligent genoeg, denk ik, om bepaalde risico's in te schatten en te bedenken waar we ons willen omgeven en waar niet. Dus ik denk dat er in ieder geval tijd zou moeten zijn voor een soort van trial and error. Geef een beetje ruimte om te kijken hoe dat gaat in de praktijk, wat dat voor gevolgen heeft al dan niet. Dat wordt in andere sectoren ook gedaan. We zitten ook met 400 man in een vliegtuig. Dus waarom kunnen we niet langzaamaan beginnen de clubs wat meer ruimte te geven? Ja. Even voor de volledigheid, je hebt het even tussen neus en lippen door gezegd. Dus het verhaal van laat mensen bijvoorbeeld tussen 19 en 35 binnen. Daar ben je geen voorstander van. Maar ik vind het niet, een hele goede oplossing. Ja, trouwens, dat heb je ook misschien even aangegeven, maar nog één keer voor de zekerheid. Hoe streng moet de overheid zijn, sowieso met betrekking tot omgaan met die regels voor de sector? Nou ja, het zou fijn zijn als het niet willekeurig zou zijn. Aha. Kijk, als de overheid iedere sector even streng zou beoordelen op de maatregelen, hoe die worden getroffen en hoe die worden nageleefd. Goed, dan kan je daar niet zo heel veel van vinden als het alles onder het mom van volksgezondheid is. Alleen je ziet dat niet gebeurt. En in die zin denk ik dat we nu een paar maanden verder zijn ook de conclusie kunnen trekken dat bepaalde risico's niet zo groot zijn als we aanvankelijk verwacht. Aha. Dus dan vind ik dat wij als burgers, als mensen, toch heel veel vrijheden en rechten opgeven. Ja. En dat er best wel wat eigen verantwoordelijkheid bij ons terug zou mogen komen. Waar we ons wel niet comfortabel voelen om ons te omgeven. Ja, laatste vraag en graag een kort en krachtig antwoord. Als jij de baas was, hè? Ja. Ja, wat zou er op dit moment moeten... Hoe moet de sector, zeg maar de horecasector, hoe moet het de toekomst tegemoet gaan? Nou, er gaat natuurlijk een soort van grote schoonmaak plaatsvinden, wat ik denk ook heel veel positieve gevolgen kan hebben voor een stad als Amsterdam, als je inderdaad kijkt naar het overtoerisme en de samenstelling van zaken in Amsterdam. Ik denk dat een crisistijd een hele interessante tijd kan zijn om te ondernemen voor nieuwe initiatieven en experimenten waar eigenlijk vrij weinig ruimte voor is geweest in de stad de afgelopen jaren. Maar wat daar wel voor nodig is, is denk ik een heel flexibel beleid vanuit gemeente en overheid om initiatief te aan te moedigen en niet te ontmoedigen. En dat is iets wat ik als ondernemer, zeker de afgelopen jaren, in het veranderende ondernemersklimaat in Amsterdam heel duidelijk heb gezien. Dus dat is in ieder geval mijn hoop die ik wil uitspreken voor Amsterdam.
Hey, ontzettend fijn, ontzettend mooi dat je bij ons was. En dank voor je mooie korte reactie. En ik hoop je in betere tijden te zien. Ga in vrede. Oké, dag Nadia, dag. Oké. Nu is het moment aangekomen om de avond op een poëtische wijze af te ronden. De man die de hele avond in een hoek van deze grote zaal aantekeningen heeft zitten maken, is niemand minder dan Luan. Luan Bulaşkay. En Luan, Miren Brema? Ja, goed. Ja, goedenavond. In het, ja, goedenavond. In het Albanees. Ja, je hebt het opgezocht, wat leuk. Ja. Salam Gobi. Salam. Dat is Farsi voor de kijkers. Sieni? Amir. Amir. We spreken nu allerlei talen. Ja, Luan, the floor is yours. Dus ga je gang. Wat vond je van de avond? Yes. Amsterdam is voor mij meer dan de juiste vriendin. Zij is mijn ideale vrouw en dit huwelijk is perfect, want ik kom nooit buiten de ring. Die vieze pizzeria's op het Rokin zijn nagenoeg failliet. En op de wallen zie ik bewoners met hun ogen wijd open, lachend op straat lopen. Het blijft nog steeds apart. Victor, deze tijd is nog even hard. Als ik kijk naar corona, dan denk ik, soms gaat het zo. Ik heb nooit gehoord van het mooie woord precario. Dat is terrasbelasting. Soms denk ik, soms wordt het niet zo. Hoe gaan we 1,5 meter houden in Paradiso? Hoe kan ik dan nog chansen en dansen als ik het zelf zeg? Ik ben een ster, maar waarom kan ik nooit meer naar de Melkweg? Geen nieuwe hotels meer, dat zegt Victor. Niet meer in Amsterdam. De toeristen zuipen zich lam, schaapjesgedrag. Oftewel, Roel de Ram. We are travelers. Backpackers bestemmingen, ik ken het. Volgens mij is dat veel toffer dan The Lonely Planet. Want jouw boek, dat ken ik toch wel. Zegt ze dat helemaal vanuit het bunkhotel. Zij is nog in Frankrijk geweest, ook in de Malediven. Daar werd haar bagage gestolen door Malediven. Dat boek Verliefd op Nederland. Ik wil ook naar Groningen. Misschien is dat mijn karma. Victor was op het pita-pad zonder broodje shawarma. En Martijn, die heeft het over een petitie. Wat minder toerisme in Amsterdam, dat is zijn ambitie. Geen Engelsen voor vrijgezellenfeestjes. Verkleed als lieve heersbeestjes. Ik wil het niet meer zien op ouderzijds Voorburgwal, want ik ken het al. Wat willen ze toch doen? We gaan van 20 miljoen naar 12 miljoen. Geen hogere toeristenbelasting, want die is al het hoogste in Europa. Dus dat is helemaal geen goede zaak voor ons, die hele corona. Nadia, die kijkt vanaf de canvas. Die denkt, die 1,5 meter, die kan vast. Nee, waarschijnlijk niet. Want dat is toch helemaal geen gedoe. Dan denk ik aan Willem en dan ben ik verre van moe, want ik kan nog lekker eten in kastjes bij het Oosterdok. Helemaal corona-proof. Oh, wat is dat toch tof. Zomer in de stad. Pim Evers was een beetje boos op de wethouder. Hoe kunnen wij in de horeca ons nou aan deze wet houden? Ik weet het niet. Ik wil weer drinken bij de Heinekenhoek of bij het American Hotel. Soms denk ik, ik weet het wel, of het Rembrandtplein, dansen in de Escape. Ik weet niet of je het weet, maar ik mis elke discotheek. Oh Amsterdam, wanneer kan dit weer? Dit doet zo erg zeer. Zomer in de stad. Ga alsjeblieft een keer naar Zaandam. Volgende week zijn we weer terug met onze gezellige man Baran. Dankjewel. En Luan, volgende week ga je het weer voor ons afronden. Zeker weten. Zoals alle andere avonden. Victor, een heel korte vraag voor jou. Ik heb in het begin gevraagd. Wat verwacht je van mij als burger van Amsterdam om jouw werk als wethouder financiën wat makkelijker te maken met betrekking tot horeca en toerismebranche? Hou je even aan die 1,5 meter. Ik weet dat het moeilijk is, maar hou je er even aan, want dan kan de ondernemer ondernemen. En dan kan de gemeente ook weer verder. Spreek je iemand anders er ook op aan. En zorg dat we met die goede stemming stap voor stap uit deze crisis kunnen komen. Nou, zoals jij het zegt, kind kan de was doen.
Ik hoop het. Ja. En we werken er keihard aan. Ja, behalve Nadia met haar puntjes van, nou, het is niet te handhaven eigenlijk. Nou, kijk hoe we ermee omgaan. Kijk hoe we ermee omgaan in Amsterdam. Er worden geen boetes uitgedeeld. Ja. We spreken elkaar erop aan. En het belang blijft niet terugvallen in die lockdown. Ja. We willen er niet in terug. Geen Lissabonse toestanden hier in Amsterdam. We moeten vooruitdenken. Oké, ik ga het afronden. Victor Evaert, wethouder Financiën en Economische Zaken, dank. En aanstaande week, aanstaande maandag om 8:30 weer, heb ik hier de stadsdeelvoorzitter van Amsterdam Zuidoost. Dat is Tanya Jatnanan Singh. En met haar ga ik het hebben over jongeren, over zomerscholen, over talentontwikkeling, ook met andere mensen. Dus als je dit leuk vond, nou, kom terug aanstaande maandag om 8:30 hier. Ja, 8:30. Ja, 8:30 tot 9:30 hebben we het weer. En als het goed gaat, de hele zomer door. Daarmee ga ik het afronden. Gaat allen in vrede en hopelijk tot ziens in betere tijden. Dat was het voor vandaag, hè? Ja. Oh ja, pay as you like. Pay as you like. Thank you.